Hallo, welkom bij Kijker TV. 3 keer per jaar wordt in Katzandbad een vliegerfeest gehouden op het strandpaviljoen. Dit strandpaviljoen wordt sinds 1956 uitgebaat door de familie van Lieren. Wij hebben Herman van Lier gesproken en wat beelden gemaakt van het vliegerfeest. We staan hier bij Caricole in Katzand, er is hier een vliegerfeest. Kunt u daar iets meer over vertellen? Ja, het vliegerfeest in Katzand bestaat al bijna 30 jaar. We doen altijd 3 keer per jaar vliegerfeest houden. Hemelvaartsdag, in de zomer en in de herfstvakantie. Het is kleinschalig, maar het is een leuk evenement. Iedereen mag eraan meedoen. Het kost helemaal niks, gratis. En in de zomer is er veel animatie voor de kinderen. En nu is het gewoon leuk vliegen voor iedereen. Ik ben Monique Elst en we komen uit Roosendaal. We zijn hier op vakantie in Zuid-Zanden in een groot huis met allemaal familie. Met allemaal neefjes en nichtjes, ooms en tantes. En we zijn hier naartoe gekomen voor het vliegenfeest. Oh, die vallen! Oh. En vind je het leuk? Ja, En wat vind je het leukste? Welke vind je het leukste? Welke vliegers? de vissen. De grote vissen. Die zijn wel heel leuk om te zien. En aan het strand, het is heerlijk weer. Een beetje wind, dus superleuk. De meivakantie is voorbij en de examens zijn begonnen op het Swing College. Onze reporters vroegen aan de kandidaten hoe het ging. Deze week zijn de examens begonnen op het Swing College. De eerste examens zijn gemaakt. Wij gaan de leerlingen vragen wat ze ervan vonden. Hoe vind jij van de examens vandaag? Ja, het ging wel redelijk. We hadden Nederlands. Ja, wij als VO-klas dan. En ja, gewoon het was vrij het was niet echt heel lang, zeg maar. Dus het was op zich wel te doen. Nou, het was dan een tekst en een zelf samenvatting maken. Maar het was wel te doen. Hoe vonden jullie het gaan? Ja, voor het eerste examen ging het wel goed. Ik heb eigenlijk echt geen idee. Welke vak hadden jullie? Frans. Ja, Frans. Ging het lekker? Ja, Ja, op zich wel. we hebben al onze tijd gebruikt, dus Ja. het ging wel. Welke vragen waren er ongeveer een beetje? Ja, het waren eigenlijk examenteksten. Ja. Dus ja, Gewoon. je moest gewoon examens die teksten maken. En dan worden er gewoon allemaal vragen gesteld over die teksten. Hoe vonden jullie het gaan? Bij mij ging het wel Ja, het redelijk. ging wel goed. Het waren al veel vragen, maar het ging wel goed.
Ja. En wat voor examen hadden jullie? Frans. Wat voor vragen komen er allemaal? Ja, gewoon over de tekst. Ja, Sommige was tekst. vragen in het Frans, andere keer waren het vragen in het Nederlands. En Dus met dat is, keuze en open vragen. Ja, een beetje van alles wat eigenlijk. Vond je het goed gaan? Ja. Ja. Ja hoor. Was je gevoel wel? Ja, ik denk wel dat het voldoende hoor. Hoop het. Ja. Hoe zijn de examens gegaan? Nou, de eerste wel goed volgens mij. Vond je het lekker? Ja, ik geloof wel, ja. Wat voor examen had je? Frans. Wat voor vragen waren er nog? Ja, meeste een paar open vragen en verder allemaal gesloten vragen. Hoe vond je de examen gaan? Ik vond het wel redelijk goed gaan. Het viel goed mee eigenlijk. Had je er genoeg tijd voor? Ja, ik was eigenlijk al 3 kwartier voor tijd klaar, maar ik heb nog een kwartiertje even niks zitten doen. Was je er zenuwachtig voor? Of? Ja, maar eigenlijk achteraf gezien had ik niet echt zenuwachtig moeten zijn. Hoe vond je de examen gaan? Voor mijn gevoel ging het goed. Ik heb voldoende tijd gehad, dus prima. Beetje zenuwachtig geweest of? Nou, eigenlijk niet. Ik heb examens al een keer gedaan 2 jaar geleden, dus ik wist hoe alles ging gaan, dus niet echt eigenlijk. Tussen Aardenburg en Sluis ligt struisvoerboerderij Monnikenwerven. Wat in 1997 begon als een hobby, groeide snel uit tot een van de bekendste bezienswaardigheden in Sluis. Wij staken onze kop niet in het zand en namen een kijkje tijdens een van de rondleidingen op de boerderij. Wij zijn in 1997 begonnen met 50 kuikentjes en die waren toen 3 maanden oud. Dat is in de loop der jaren gegroeid. Op het moment een 150 grote dieren lopen er, 23 kleintjes. En daar komen iedere week er kuikens bij. En iedere week gaan er grote weg. 1, 2, soms een keer iets meer. En zo hebben we heel de cyclus rond. Als de mensen hier komen kijken, dan hebben we daar uiteraard een uitgebreide rondleiding voor. We lopen langs alle dieren. De kuikentjes, en die zijn er sinds van het weekend weer echt om te bezichtigen. De grote dieren en alles wat daartussen zit. Er wordt uitgelegd wat wij hier dan doen. Je kan ze ook aaien voor de liefhebbers. Ze zijn heel nieuwsgierig, de dieren. Ze komen graag kijken. Ze zijn niet zo zacht om echt lekker te kunnen aaien, net als een kat. Maar ze vragen wel die aandacht. Ieder ei is anders. Ik heb deze vast, ik pak er deze bij. Dat is niet door dezelfde mama gelegd. Kuikentje breekt uit na 6 weken. En ik zei al, dat duurt een dag en een nacht. En dat kun je ook zien aan de dikte van de schaal. Kuikentjes is zo. En vandaag zijn ze voor het eerst voor het publiek te zien. We gaan er gewoon naartoe. Het enigste, maar dat hebben jullie toch nog niet gedaan. Niet gillen, als je wil. Ze zijn aan jullie al bijna gewend, maar het is geen Zalando. Dat hoeft niet. Het allerleukste van dit vak, en dat vind ik het uitkomen van die kuikentjes, dat geeft toch iets heel speciaals. Daarnaast de rust van de dieren. Ze maken geen lawaai in tegenstelling tot anderen. Dat is wel heel erg fijn. En als je, dankzij nu het zonnetje, alles loopt lekker buiten, dan waai je bijna in het buitenland. Bij Pinksteren
Dan hebben we ook ieder jaar onze open dagen, 3 dagen lang. Dan maakt mijn broer speciaal de hamburgers. En dat is altijd een publiekstrekker. De mensen die in de buurt wonen, daar doen we het speciaal voor. Om die toch ieder jaar iets te kunnen geven wat wij hier doen. Dit is de maaginhoud van een struisvogel. Dit hebben we in het slachthuis ooit uit de maag gezeefd. Die keitjes en die vindt hij buiten en die eet hij op. Hij heeft ongeveer 1 kilo steentjes in zijn buik. Meneer, heeft u de rondleiding net gedaan? Ja. Wat vond u ervan? Ja, ik vond het prima. Goede uitleg. En we hebben veel geleerd weer van de struisvogels. Ja, super interessant. Heel erg leuk. Was u hier al eerder geweest? Nog nooit. Nee, we zijn op vakantie. En we lazen het in het boekje van Zeeuws-Vlaanderen en zeiden van nou, we gaan daar kijken, want dat zie je verder nooit nergens. Dus, hè Nelson? Ja, ik vond het wel heel leuk, want ja, het is wel heel interessant en ik wist niet zoveel over struisvogels, maar nu wel. En wat vond u het leukste van de rondleiding? Of het Nou, eigenlijk met het, hoe ze uitgebroed worden. Dus, Ja, de kleintjes, de babytjes. Hè. Het was echt de moeite waard. Het is erg leuk. Het is erg leuk. Dankjewel. Anouk heeft dinsdagavond een plek weten te machtigen in de Eurovisie Songfestival. Onze reporters gingen rondvragen of het terecht is dat ze door is. De kickstelling van deze week is: ik vind dat Anouk terecht door is op het Songfestival. Wij gaan de mensen vragen wat hun voor mening hebben. Ja, dat vind ik een goede stelling. Ik vind het terecht. Ja? Ja. Vind je het mooi zingen? Ja hoor. Ja? Ja. Ja, ik vind het goed, want sowieso Nederland is niet echt vaak in de finale terechtgekomen. En ik vind het sowieso een heel goed nummer. Ja, ik vind het wel terecht. Ik vond dat ze goed zingen. Ze ook een mooie meid. En ik vind wel dat ze terecht door is. En gisteren gekeken, ja, ik zat niet zelf te kijken met mijn ouders, maar ik heb het wel gehoord. Dus ja, ik vond het wel goed. Nou ja, laten we beginnen met te zeggen dat ik Anouk een geweldige artiest vind, een geweldige showmens. En best wel gewaagd dat ze hier aan meedeed. Want ja, het kan toch ook op het moment dat je de finale niet haalt en de verwachtingen hoog gespannen zijn, dat je in feite de finale mist. Dus dat kan ook eigenlijk een negatieve invloed krijgen op je vervolg. Ik vind wel dat ze terecht door is naar de finale, omdat ze de kwaliteiten heeft. Maar ik vind het Songfestival toch ook altijd een klein beetje een loterij van landen die elkaar soms de hand boven het hoofd houden. En gelukkig is dat deze keer anders uitgepakt. Ja. Wat zei je? Vind je het ook? Is Anouk door? Jij? Ja. Nu gaan we naar de duikclub kijken in de Eenhoorn te Oostburg. Onze reporter nam een duik. We leiden hier in de club duikers op vanaf het 1-sternsbrevet tot en met het instructeursbrevet. Volledig autonoom. Dus de opleiding en de examinering gebeurt hier in de club. En je ervaring in het duiken, wat is je ervaring met het duiken? Narwal bestaat 32 jaar en toen dook ik 5 jaar in België in de club van de Belgische Marine in Oostende, Navy Diving Team. Toen ben ik bij Narwal gekomen. En intussen is er al jarenlang een club van 50 man. Met veel plezier onder elkaar. Veel duiken in Zeeland, veel duiken op de Noordzee. Met een machtig mooie club. En één grote vriendenclub onder elkaar.
mooie set af. En dan doe je als buddybreder, al die set eruit. Dat doe je om en om. Bijvoorbeeld Jeroen, draaisnijden vast. Je doet zelf je set uit. Daniela die legt er zeker een meter vandaan. Zou er gevaarlijk aan de duikclub zijn, aan het duiken? Het gevaarlijke aan duiken, dat is in principe als je duikt zoals je het geleerd, is er totaal niks gevaarlijks aan. Maar het probleem is altijd een klein beetje het haantjesgedrag, zeggen wij maar. Dus verder gaan dan je eigenlijk geleerd hebt. Je eigen niet aan de regels houden, dus er houdt in als je iets leuks tegenkomt. Dat je niet meer op je tijd let, niet meer op je diepte let. Dat kunnen gevaren opleveren. En als je in stromingsgebied gaat, dan moet je een klein beetje kennis hebben van het gebied. Vooral de eerste keren, dat je dus zeer goed oplet. Wat vinden jullie zo leuk aan deze sport duiken? Nou, ik wil graag weten hoe het water eruit ziet onder water. En ja, het lijkt me leuk om te doen. En jij? Ik vind het gewoon leuk. Vind je het ook een beetje eng? Nee. En jij? Als ik naar buiten ga, dan denk ik wel. Onze jonge reporters geven jullie een rondleiding door de Goede Podium. We zijn vandaag bij Goede Podium. We gaan kijken wat er vroeger hier is gebeurd en wat er nu nog van over is. We zijn vandaag hier in Goede Podium. Dat was het steunpunt in de Tweede Wereldoorlog voor zowel de Duitsers als de Nederlanders. We gaan u rondleiden in een leuk verzoekje door Goede Podium. Met een beetje fun af en toe. Het Goede Podium was het steunpunt. Het had heel veel heel veel landmijnen ook. Ook veel bermen waar ze achter konden verschuilen. Ook een kleine schans. Verschrikkelijk veel bunkers waar we het nu over gaan hebben. Weet jullie al wat is dat gedeelte? Nee meneer! Oh ja, daar meneer! Wij gaan erin meneer! Hier in Groene waren 5 bunkers. 2 daarvan waren ziekenzalen. Er waren ook voorraadsbunkers en manschapbunkers. Zoals hier. Er was maar 1 eenvoudig toilet in al deze 5 bunkers. Welke kant moet ik op? Die! Kom op jongens! Waar is hij? Waar is hij? Waar? Kijk eens op! Die kant! Die kant! Ik ga nog hierheen! Oké! Ik ga die kant! Go, go, go! We hebben hem gezien! Ja, ja! Waar is hij? Kom op! Ja! Go! Ze zitten achter me! Kom op, we hebben hem in de dode hoek! Schieten! Lekker! Kom dan, we hebben hem! Wanneer moeten we al vuren? 3! En 2! Nee, nee! Maak je niet weg, kom! Oh. Ik ga niet leggen hier. Kom op! Hallo, we staan nu op de ziekenbunker.
Dat is meestal een gewoon bunker voor de soldaten of een leegstaande munitiebunker. Daar worden alle zieke en gewonde soldaten naartoe gebracht. Dit is toevallig een Duitse. Elke donderdagmiddag wordt er in Braaskens een demonstratie gegeven hoe je moet glas blazen. Onze reporters deden mee. Wij hebben hier de aard- en glasstudie, dus wij bewerken glas in alle facetten die in het glas horen. Cor is ook nog de glasblazer, wat ik niet ben, maar ik mag andere technieken doen. En wat voor technieken vallen daaronder? Wat ik doe, dat is casting, fusing, dat is het wel een beetje, en het emailleren. De rest mag Cor doen. Dus u bent de glasblazer? Ik ben de glasblazer, ja. En hoe lang doet u dat al? Een jaar of 10 al. En is dat van familie uit of is dat gewoon zelf een beroepskeuze geweest? Nou, ik was klaar met werken. Ik denk, wat zal ik nou eens gaan doen? En toen ik hier kwam wonen, toen kon ik cursussen in Brugge volgen. En de ene cursus volgde op de andere. En ik vond dat wel mooi, vond dat wel mooi. Toen was ik in Leerdam, daar waren ze ook in het blazen. Ik denk, dat wil ik ook wel. En toen heb ik me dat eigen gemaakt, geleerd. En toen heeft u ook dus zo 1, 2, 3 alle materialen en alles geregeld? Of heeft het ook nog een aantal jaar geduurd voordat u deze cursus ging geven? Nee, dat heb wel... ik ben sowieso meer dan een half jaar in Tsjechië geweest om het te leren. Zo, dat is flink wat en dat is ook niet naast de deur. Nee, het is een endfietsen. En u doet het nog steeds met veel plezier? Nog steeds. En u ook? Ja, het is echt ja, onze passie. Gewoon passie voor glas, omdat het zoveel mogelijkheden heeft. En er komen steeds meer nieuwe bijmaterialen uit. En dat vind ik heel leuk om daarmee te werken. En zeker ook met kinderen is het heel leuk om te werken. En mensen hebben ook helemaal niet in de gaten, als ze hier binnenkomen, dat je het in wezen zelf ook allemaal kunt maken. Buiten het glasblazen om. Maar dat heb ik in het laatste uitleg met de demonstratie ook verteld van de andere glastechnieken. Maar de meeste technieken kun je lekker thuis ook doen. Je kunt met glas besmet raken. Je gaat dan ook overal kijken. En nou, dat doen die mensen ook. En dan zeggen ze, ik heb dat en dat gezien. Hoe doen ze dat? Oh, doen ze zo. Of ze vertellen iets, zeg ik, ja, dat weet ik niet. Moet ik eens uitproberen. Ja. Dus je leert ook van mensen. Het is gewoon een virus. Ja. En dat raak je niet meer kwijt. Maar ja, een leuk virus dan natuurlijk. Ja, ja. Nou, maar dat is met alle hobby's. Bedankt voor het kijken en tot volgende week.